Ljouwert is het in 2018, maar onder die tijd worden nog zo'n steden culturele haardstad van Europa. Omroep Friesland en Ljouwert de Kronte ondernemen te jaren met een talentvolle jongeren een ziektocht naar de ziel van deze steden. Om te zien wat u onderskiert en wat u biedt. Boos in Scott, ook Mia haar samen wel die handen. Dus Daniel houdt zijn hoofd in zijn schoot en Mia heeft samen wel zijn handen. Wat een taal. Maar in elk geval, hij leidt in bloed. Safie Bink. We rieden van Ljouwert naar Aarhus. Dit is de stad in het noordoosten van Denemarken die in 2017 een culturele haardstad van Europa is. Zelfs nemen de Aarhusters haar een havenstad City of Talent en City of Smiles. Het is een goed leven in Aarhus. En ik hier winnen de bewoners uit te schroeven maar de verkiezing tot Cultural Capital. Dermed werd Europæisk Kulturhovedstad i 2017. In Aarhus haast van alles. Museums, muziek, een huis van de koningin en filmproducties. Het is na Kopenhagen de tweede stad in Denemarken waar de filmindustrie floreert. Dus er wen je regisseurs. This is a gift, my whole life. 10 film. Wow. En er wen je stop-motion filmmakers. Things like they're made from clay. They're made from different things. Zonder producenten geen films, dus die binnen de rek. Are you interested in buying a Dutch series? A Frisian series? Yeah, I have one for you. Yeah. I'm not a broadcaster, but I know Too I know the people you could talk to. En, oh ja, natuurlijk de acteurs. Well, I think the Dogma movement did a lot of good things for Danish films. Het thema van Aarhus 2017 is Rethink. Rethink is quite good in that sense because what it means is that we have to do something else than what we normally do. Mirjam de Wit maakt het al zo'n haar 12e films en ze is bekend van de prijswinnende film Mina Moes. Toen ze vregen dat ik mij woonde in Denemarken, ben ik hartstikke blij mee, want ik ben wel echt gek op Deense films. Mina! Heet geen Mina, heet Mimi. Bij de omroep maken ze de drama-riege De Keet. En dat nemen we het locked-in syndroom. Vierde bestiert uw team uit uw Deense cameravrouw Pernille Alsen. Stadsgids Klaus Okkerström, krantenjournalist Jacob Haagsma en ondergetekende van de omroep. Waar de kei in Aarhus de deur in de Erensjugge wordt 1 pand verderop in het oude slachtershuis om kunstzinnige en vooral duistere stop-motion films werken. Hallo. Hey. Hi, Mirjam. Welkom. Hallo, tak. This is an old scenography for 7 minutes in the Warsaw Ghetto, and it is the kitchen and the living room scene, and the grandmother is like in the film she's standing here. Looks great. And the mother is standing here and cooking, and the boy is lying in here in the living room, and he goes out to tease the mother. And you have all these things like they're made from clay. They're made from different things. Little. Like this one is made from like this super sculpey or oven hardening clay.
The 7-minute film, that's a film you made and that won several prizes as well, I heard. It won the one prize in Annecy in France, which is the Cannes for animation. And it won a big prize in China at the King Bon Awards. It's a work in progress. It's going to be an eagle. It's going to be covered in these kind of felt dreadlocks. It's going to have it all over the body and it's going to have wings. And it's a little story about a starving eagle. Wat vies ervan, Mirjam? Ik vind het superleuk om hier even te zien. Ja? Heerlijk, ja. Zo lekker dat het echt helemaal in eigen wereld creëren kerst. Maar al die dingetjes echt heerlijk gewoon. Helemaal de sets meidje, de popkes meidje. Kan du prøve at tage stafetpapir foran ansigtet igen? Jeg synes, den driller mig. Puppets is my passion and the thing I'm best at, I guess. I think I was around 7 or something when I started making little films. And why did you come to a slaughterhouse in Aarhus for that? I think also by coincidence. I like Aarhus and I like being in Jutland. And there is a community, there's a lot of help here to get from Filmby Aarhus and my producer is here. So I kind of ended up being here and found this place where I like to be. The main place for animation in Denmark is the animation school in Viborg. But you didn't go there? No, I didn't. No. You're completely self-educated? Yeah, unfortunately. I think I'm not clouded by any preconceptions of how things should be done. Are a lot of filmmakers here self-educated or? Yes, well, the main Niels Malmros is a doctor. And I think he's the biggest director from Aarhus. I don't know, maybe there's a tradition for that here. Or maybe it's just coincidental. It's an Aarhus thing. Yeah, maybe, yeah. Cool. And is it a good place to be in Aarhus making films? Yes, it's very nice. They have the local film fund at the Filmby Aarhus. Do you get money from them to make films? From Aarhus Vestindisk Film Fund, yeah, sometimes they give. What a heavy story. Yes, sorry about that. Yeah, but well done. It looks good. Nice. The whole atmosphere of the sets I really like. Thank you. But still, it's really dark. But I like that. Nice. Yeah. Well, thank you. Johan Oedinger, zijn producenten, weet wel waarom het zo goed gaat met de film in Aarhus. Well, I think it's not something that just happens. It comes from, the city made a decision some years ago that they wanted to invest in film production and film business. So a regional film fund was created. There's a lot of room for talent development here. And is there any rules on this film fund, like that you have to shoot it here or spend all the money in Aarhus, or how does that work? If the production take place here, it's nice, but it's not a must. It's not a condition. No. You can shoot it in Africa, or you can shoot it in. Okay. Yeah, but it has to be local people who work on the film. Wat weten de Aarhusers eens van culturele haardstad Ljouwert? It's a nice city. It's a small city. It has a lot to offer. It's a great city. I've been there once, but that was many years ago. It's quite cool. It looks pretty nice. Yeah. So all the tall buildings and skyscrapers. It's pretty cool.
Wolkenkrabbers, ja. En wat vinden ze dan van de culturele haardstad Aarhus 2017? I think it's great if we get that title. Then You already have it. no, I didn't know. What do you know about it? Not much. I'm looking forward to it. Do you think that's a problem? No, I think it's a long time to 2017. 2 years. Yeah, well, it's also a long time to get people to figure out what the cultural capital will be. And it's great because the world then will know the town Aarhus. Dit is Titia Rikst Opperwal van Ljouwert. Ze studeert in Aarhus, want het is een internationale studentenstad. Wat vinden haar Deense vrienden van de culturele haardstad Aarhus 2017? Ja, ik ga hier ook wel mee gesprutsen en die wisten eigenlijk helemaal net dat het hier wie überhaupt. Maar in Ljouwert zeggen wij dat toch wel echt als een oerwinning volgens mij. Van ja, dat leeft dan toch meer of zo. Dat ik wat liefster stad natuurlijk. En maar dus krijg ik iets hoe dat ze hier wel de les in krijgen of zo? Ja, 2 vrienden van mij die doen een vakje. Dat is iets van eventmanagement of zo. En dan nemen ze de culturele haardstad dan als voorbeeld. En dan zoeken ze echt naar het organisatorische proces. Ik vind het wel heel gaaf trouwens, zoals skipark midden in de stad. Miriam, wat geeft het aan? Een interview met Karsten Holst, de interim manager van het festival. En of een art producer of een producer nou van Centropa, van de maatschappij van Lars van Trier. Ik ga even het vuur onder de scheen lid of zo'n ding, Dave Friesk. Has film an important place in the program of Cultural Capital? Yes, it's part of the disciplines. We have 10 different disciplines that we work with. Fashion and it's architecture, it's street art, it's sport and leisure and so on, music of course. And film and media is one of those. So yes, it's part of it because it's big part of the DNA of Aarhus and also actually the region. I also heard that you have plans to make an opera from a film. Susanne Bier she has a trilogy with 3 of her films actually being seen by more than 2 million people around Europe. And one of the films will be a ballet, one of the films will be a musical, and one will be an opera. But this theme, rethink, do you find it easy to incorporate, to materialize this theme, so to speak? But I think it's what culture is. It's everything and nothing, right? Rethink is quite good in that sense because what it means is that we have to do something else than what we normally do. And if we do that with a little rethink DNA just present all the time, I think we could be better human beings actually. To have it just put very highly up. Yeah. That's quite an ambition. It is. Als nou Ljouwert vergelijkt met Aarhus, wat binnen dan de grootste verschillen? Een van de belangrijkste verschillen is dat ze hier in ieder geval van het begin al veel meer een top-down benadering hebben. Dus vanuit de gevestigde kunstinstellingen is die Ljouwert veel meer van bottom-up is. En dit is hier een jongere generatie. En die moeten nog wel maar trouwens al wat onder de lette kant. En in Ljouwert is het zelf met het Bitboek begonnen, de Bitboekgroep. En dat is wel een belangrijk verschil. Hè. Ja, Offscreen vertelde mij, want we gingen het even hoe waarom wat Deense films nou zo goed binnen en wat dat hielp hem het. En hij zei dat een periode voordat het al erop kwam, dat het filmfonds hier het yield eigenlijk verdubbelen kregen het. Dat ze het puur die hebben toch gewoon het dubbele yield in het fonds te starten. Wij toch wat meer films maken willen koen, meer mensen opleiden willen koen en de meer betere films willen maken koen. En dat heeft een aantal jaren lien dienen en hij zei ja, dat betelt zich nou echt waarom. Dat staat gewoon. Hij zei hoe meer yield als die niet tekst, hoe beter dat werking gaat. Zullen it, it's the new shoe, say it. Dat is ik nooit zo doen. Oké. Tak. Ze zijn behoorlijk serieus, hè? Ik snap het wel dat ze serieus bezig zijn.
vond ik bijna naar om op een set te wijzen, want dan was de hele tijd het idee van hoe ik stoor ze. Nee, ze zit daar meer maar liefst niet aan. Oh ja, dat maar lucht. De allereerste film die ik ooit maakte heette Jildkrapte. Dat was voor een programma van Omroep, van Nowij. Het was een programma waarin we dan precies maar centen kreeg dus om een film te maken. En dan maken Omroep Friesland maken daar een soort making-of omheen. Dus dat was te gek. Dus dat de eerste 2 jaar om mij die. There is a lot of young filmmaking going on here in Aarhus. Yeah, there is. We have, I think, 4 institutions for young people who want to make film. So it's really, there is a big space for it. Wow. And a lot of support. So, and this is like studies that you do next to your normal, regular studies? Yes, I was in high school last year and the year before, but I graduated this summer. So now I have actually just work aside from it. Okay. So my focus is the film school now. And you have quite a lot of professional equipment. Yes. I saw. That's part of the deal with our school. We have a cooperation with the film workshop here in Aarhus. Do you have a favorite Danish film or a favorite Danish director? I don't know. I'm not that much into Danish films. I don't think they're very interesting. Oh, funny, because I really love Danish film. My all-time favorite movie is Adam's Apple. If I pronounce it right. Yeah. Værsgo. Je er tilbage nu. Ik vind het wel leuk dat ze, ik als zij jong bezig is met film. Ze zei dat ze op een middelbare school al begonnen is met deze workshops. En nou, ik ben natuurlijk op een middelbare school begonnen met filmen. En dus dat vind ik heel leuk, is dat zij jong lekker ermee bezig bent. We binnen onderwijs naar Kopenhagen om daar Line Kroeze te ontmoeten. Kroeze is de vrouw van Mirjam, haar favoriete regisseur Anders Thomas Jensen. Hij zit in Amerika op het moment dat wij er binnen, maar Kroeze wil graag met ons praten. Wist u nog wanneer als je voor het eerst in deze film zit? Nee, dat weet ik niet meer eigenlijk. Maar ik ben zo vol meer Schengen om dat ik Adam's Apples voor het eerst zie. Adam, undskyld, jeg kommer for sent. Ivan Fjersted, men Ivan er helt fint. Er du der ond? Hvad? Så rundt med anklager. Fordi der findes ikke onde mennesker. Det tror vi ikke på. Hoe er Adam? De personages op een of andere manier vielen heel echt en de herkennen. Maar tegelijk binnen ze een beetje af. Een beetje licht gestoord ergens en een beetje raar. En dat vind ik heerlijk. Nou, in Nederland hebben we best wel een soort hele rauw realistische films. Wat ze hier ik wil meidje in Dogma. Maar wat ze hier hebben is eigenlijk dat schimwicht van de films die volle stileerder binnen en eigenlijk zwieren verhaal mij op een lichte toon vertellen. Det er en ævlekage, okay? Ja. Det er ligegyldigt. Det er fordi, jeg kom til at sige, at jeg vil bage en ævlekage. Og så bliver idioten ved. Og siger, det er djævlen, der tester os. Det er fordi, der er gået fugle i ævlerne. Ik ben wel heel erg gek op die stijl. Ik film eigenlijk heel graag in Lietse gemeenschappen. Dat vind ik altijd heel leuk. Dat is een heel Liets wereldje is. En dat is een hele eigen wereld creëren kerst. Dus dat vind ik heel mooi. En de manier waarop wij de zwieren verhalen vertellen, maar dan wel op een lichte toon. Dat vind ik heel fijn in Deense films. En dat is iets wat ik zelf ook altijd wil bezieken. Ikke noget. Du kan da ikke bare sparke ham. Hold nu kæft. Hvorfor står du er sådan en idiot? Du fatter ikke en skid. Du ved ikke, hvad du taler om. Pis ikke med dig. I'm an actress. I started making movies when I was 11 years old, and I never really stopped. And you studied in Aarhus? Yeah. Was that there was an acting studies there? And it's part of the theater. They have a school. I was just very fortunate and lucky that I got into the acting school in Aarhus. And you also work together with your husband? Yeah. As a screenwriter and a director. Yes. My favorite, in fact. So that's, I was in a few of his movies where he just wrote them. Once we did a movie where he was the director and I was acting in it. How come do you think that the quality of those things you make here in Denmark is so high?
Well, I think the Dogma movement did a lot of good things for Danish films, or films in Europe in general, because it made them more modern, and it questioned how you had worked in cinema. But also, like if I see the films your husband directed, they're almost like the opposite of Dogma. My husband Anders Thomas Jensen's movies are, of course, in a very stylistic, cartoonish kind of universe. But the stories he likes to tell are very modern. Wat ik wel heel interessant vond is dat ze hier de vakbonden nogal sterk binnen. Dus dat eigenlijk mensen hier in een film werken, ik best wel goed verzingen en daar toch heel goed de nest kunnen leven. En net alleen met waar moeten vanuit hun hart is maar en altijd. Nou, in Nederland hebben we toch over het algemeen binnen een soort mensen iets meer cowboys is maar. En hier is alles volle bed gereguleerd, maar we toch de mensen niet volle meer verzingen en daar toch naast hun werking al leven kennen. Deze. I've got a DVD now. Let's see it. We zijn nou in Squallen waar dat Niels Mamros een soort filmen heeft en de cameravrouw die herkent die plakken. Dus die leidt dus even roen op plakken van een film. Grappig om te zien er al even roen erin, så bliver letten. Sidder og visker nu, det ved du udmærket godt. Hvem kan tegne den mest sjovle tegning? Nu skal I bare se her. Der flyver 2 måger. This is The Gift, 10 film about my own life. Thank you. That's so it's my version of In Search of Lost Time, Marcel Proust's famous novel. So if I watch this, I will really truly know you. Absolutely. Niels Malmros neemt hem zelfs autofictief filmer en hij is hiermee de meest verneemde filmer van Aarhus. Maar zijn films had hij een aantal Oscar-nominaties op zijn naam staan. En dit hier is Malmros zijn laatste film, Sorrow and Joy, de Deense insturing voor de filmprijzen. All your films from the very beginning are playing in Aarhus. Yes, and that's very important. So they speak the special dialects. So, but then your actors were probably not only professional actors because No, not one single in the beginning because it was children. Hej Signe. Jeg kører nu. God tur. My last film was about this very big tragedy. Hvis der er nogen, der har skyld, så er det også, fordi vi ikke passer bedre på dig. Kan du ikke skrive det på et stykke papir, som jeg kan have i lommen og se på? It's about 30 years ago that my wife, in a psychosis, killed our only 9 months old daughter. And the film is about how it could happen. Skal du vide, at vi er mange, der elsker dig. Og gerne vil hjælpe dig med at blive rask. Are people not afraid when they get in touch with you that you might use them for a film? I don't think people are afraid of it. Some people have, very few, have been angry that I tell something about them that they don't want me to tell. But I can't see it's so bad what I have done. Zo'n 2 uur voor het evenement is er in Aarhus een vrekkelijk beetje te zien van culturele haatstad. Maar naast een sterke filmindustrie had Aarhus ook alle oren ingrediënten die het nodig binnen onder een fantastisch 2000 van te maken.